Wietje, wat doen je vingertjes? Ben je aan het zwaaien? Hé? Hé? Kijk eens naar de camera. Zeg eens wat tegen de thuishond. Zeg maar. Dag. Oep, heb je de hik? Ja, en wat doe je handjes dan? Ben je aan het poseren? Ja, even onder je kin. Ja, dat is wel charmant zo. Nog een andere pose met de handjes? Ja, ook heel mooi. Oh ja, dat is mooi. Iets bij je hoofd. Ja, heel goed. Nog een, ja, ook niet. Gapen is niet zo mooi. Doe nog eens een chic. Pose chic. Pose chic. Ja. Ja, iets te bewegelijk. En nu stilhouden even op één positie. Kan dat ook? Ja, dat is wel chic. Heel goed. Zakelijk een beetje is dat. Ja. Nou, ja. Ik weet niet hoor, wat we hier moeten vinden. Ja, is vermoeiend hè, zo'n fotoshoot. Nou. Is dat het? Even een paar pose rust. Goed zo. Laten we het hierbij. Niet? Oké. Zwaai nog maar even een keertje. Dag. Dag. Je bent met hele andere dingen bezig. Dag, dag.